PACE. In deze PACE videotutorial geven we een introductie over het beheer van meldingen. Meldingen worden vaak met de Engelse term issues aangeduid. Soms wordt ook de oude afkorting RT nog gebruikt. Deze afkorting staat voor rapportage tekortkomingen. Wij houden het liever algemeen en spreken over een melding. Een melding is een registratie in PACE, waarin een probleem, wijzigingsverzoek of andere kwestie is vastgelegd. Een PACE-melding kan één of meerdere actiepunten hebben die impact hebben op objecten in PACE. Het vastleggen van deze gegevens is strikt genomen niet noodzakelijk voor het uitgiftemechanisme, maar het is een belangrijke vereiste voor het handhaven van de kwaliteitsnormen van ons bedrijf. We beginnen met het registreren van een nieuwe melding. In principe worden meldingen geregistreerd door alle projectmedewerkers die stuiten op een probleem, vraag of kwestie waarvoor enige vorm van actie in de toekomst is vereist. Werkplaats, proefvloer, uitvoerders en bedrijfstellers zullen vaak meldingen opvoeren, waarvoor actie is vereist door bijvoorbeeld een technisch coördinator of een engineer. Maar technisch coördinatoren, of engineers, zullen zelf ook meldingen vastleggen, bijvoorbeeld wanneer een kwestie op een later tijdstip pas kan worden opgepakt. Of wanneer de oplossing nog moet worden bepaald, of wanneer er eerst nog goedkeuring voor de extra werkzaamheden is vereist. Er zijn nogal wat manieren om een melding te registreren. De meest gebruikelijke manier is niet de meest snelle methode, maar het geeft wel duidelijk aan wat er allemaal kan worden geregistreerd. Later zullen we zien dat het registreren van een melding veel sneller kan, door een e-mail naar PACE te verslepen, door het scannen van barcodes, of door een foto te maken met je mobiel. Je ziet momenteel de folder met meldingen onder project T31. In deze folder zijn uiteindelijk alle meldingen van het project zichtbaar. Omdat dat er best veel kunnen zijn, is er hiervoor gekozen om de meest recente meldingen, dat zijn de hoogste volgnummers, als eerste weer te geven. We kunnen een melding toevoegen met het commando create, dat we kunnen vinden in het contextafhankelijke snelmenu op de betreffende folder. Dit is het automatisch gegenereerde volgnummer. Je wordt aangeraden om dit niet te veranderen. De meldingsoort staat standaard ingevuld op C, van combinatie. Hierdoor kunnen we straks alle mogelijke soorten onderwerpen als actiepunt aan deze melding koppelen. De initiële status staat standaard ingevuld op opgevoerd, oftewel, submitted. Er moet verplicht een korte omschrijving van de melding worden ingevuld. De velden, aanleiding, initiator, oorzaak en lange omschrijving maken het mogelijk om de aard en herkomst van de melding duidelijk te beschrijven. We slaan de melding op. Het tabblad Files lijkt op het tabblad Check-in, Out, op het eigenschappenblad van documenten. Het heet anders, omdat je bestanden kan inchecken, maar ze niet kan uitchecken. Daar is hier ook geen noodzaak voor. Het inchecken van bestanden is bedoeld om de aard en herkomst van de melding nog duidelijker te beschrijven. Je kan hierbij denken aan e-mails, of foto's, of documenten waarop commentaar is ingewerkt. Op dit moment is de registratie van de melding eigenlijk voltooid. Maar het belangrijkste moet nog komen, want we gaan actiepunten aan de melding koppelen. Een actiepunt is in de eerste plaats de relatie die er wordt gelegd tussen de melding en een object in PACE. We zijn nu eigenlijk in de analysefase van de melding gekomen. Dat is de fase waarin oorzaak en impact van een melding worden beschreven. Objecten waaraan actiepunten worden gekoppeld zijn systemen, locaties, artikelen, documenten, software, apparaten, kabels, extra behoeftes, uitgegeven apparaten, uitgegeven kabels en uitgegeven extra behoeftes. Een flinke lijst. En de vraag die je nu kunt stellen is, waar moet een bepaalde melding aan worden gekoppeld? Laten we beginnen met een belangrijk onderscheid tussen de objecten in deze lijst. Veel van deze objecten zijn versiebeheerd. Deze objecten hebben een versie en zijn onderworpen aan het versiebeheermechanisme van PACE. Dergelijke actiepunten worden ontwerpwijzigingen genoemd. Het versiebeheermechanisme hebben we in 2 vorige PACE videotutorials uitgebreid besproken. De actiepunten op objecten die niet versiebeheerd zijn, noemen we restpunten. Je kan je voorstellen dat een actiepunt op bijvoorbeeld een kabel automatisch gevolgen heeft voor de uitgegeven kabel. Daarom zal PACE het actiepunt op de kabel automatisch linken aan de uitgegeven kabel. Dat proces noemen we overerving van actiepunten. De impact daarvan zullen we later nog demonstreren.
In ons voorbeeld constateren we een probleem in het bedradingsschema van artikel 1000 bb. Voor het handmatig invoeren van het actiepunt is het intypen van het correcte documentnummer iets te uitdagend. We gebruiken liever het commando zoom subject om het document op te zoeken. En toe te voegen als onderwerp aan de lijst met actiepunten van de betreffende melding. Tijdens de analyse realiseren we ons dat het van dit artikel afgeleide apparaat reeds is geassembleerd en gemonteerd. We zullen aan boord het uitgegeven apparaat moeten modificeren. Daarom hangen we tevens een actiepunt aan het uitgegeven apparaat. Hier zie je de overige velden die in het gegevensblad en het eigenschappenblad van actiepunten kunnen worden bewerkt. Belangrijk is het veld vervaldatum en de toewijzing van het actiepunt aan een actievoerende. Op dit moment is de analyse van de melding eigenlijk voltooid. We kunnen de status van deze melding veranderen naar geanalyseerd. Het wachten is op iemand die groen licht geeft voor deze actiepunten. Door de status van de melding te wijzigen naar vrijgegeven. Ook kan er worden gekozen om de actiepunten nog even te laten wachten. Of te blokkeren. Afsluiten van de melding is pas mogelijk na het gereedmelden van alle actiepunten van deze melding. Nu komen we in de realisatiefase van de melding. We zullen nu het grote verschil zien tussen actiepunten op versiebeheerde objecten, oftewel ontwerpwijzigingen, en actiepunten op objecten die niet versiebeheerd zijn, oftewel restpunten. Een restpunt kan gereed worden gemeld zodra de activiteit is voltooid. Ontwerpwijzigingen vereisen echter dat eerst de versie van het object wordt opgehoogd. Pas daarna kan het actiepunt gereed worden gemeld. Deze workflow is in een PACE-video tutorial over het versiebeheermechanisme uitgebreid gedemonstreerd. Versie ophogen, gegevens aanpassen, afmelden, uitgeven. En inderdaad zal PACE ons corrigeren als we stappen overslaan. We hebben nu alle stadia van een melding doorlopen. Het opvoeren, het analyseren, het vrijgeven en tenslotte de realisatie. We hadden vooraf al verteld dat dit niet de meest simpele manier is. Daarom nu een tip. Het registreren van de melding, het inchecken van de betreffende e-mail, foto of de becommentarieerde versie van een document, kan met één handeling, door het verslepen van het betreffende e-mailbericht of bestand naar een folder met meldingen. Doe dit dan bij voorkeur niet op de meldingenfolder onder het project, maar onder het juiste onderwerp. Dan wordt namelijk ook het actiepunt automatisch aangemaakt. We zullen dit demonstreren op het document bedradingsschema van artikel 1000 bb. Je ziet in deze folder dat er reeds een bestaande melding is gekoppeld aan dit document. Als wij een e-mailbericht naar de folder verslepen, dan verschijnt het eigenschappenblad voor het aanmaken van een nieuwe melding. Zelfs de titel is al overgenomen van het e-mailbericht. Als we het record opslaan, dan wordt automatisch het bestand ingecheckt. Er wordt een actiepunt aangemaakt. Het aanmaken is nu wel heel simpel geworden. Om ook het afmelden eenvoudig te houden, raden we aan om alleen actiepunten te maken van het type restpunten en op documenten. Er is één uitzondering, en dat is wanneer er binnen het project kleine refits, modificaties of meerwerken plaatsvinden op kabels en apparaten. Dit gaan we bekijken in de volgende PACE-video tutorial. Ook zullen we de actiepuntenlijst demonstreren.